De gemiddelde Bergenaar, de gemiddelde West-Brabander. Want het is echt iets wat speelt in deze regio. Ziet mensen als zombies op straat lopen. De mensen in West-Brabant maken zich grote zorgen. En dat komt door het toenemende vlakka-gebruik onder de mensen. Waardoor het mooie West-Brabant eigenlijk verandert in een apocalyptische zombiefilm. Niet de bedoeling. Hoog tijd om de gemeente wat vragen te gaan stellen. Hoe groot is dit probleem? Dit probleem is echt immens. Verwarde personen op straat, mensen onder zeiltjes, mensen oververhit, helemaal de weg kwijt. Ja, het is echt immens hier in West-Brabant en Zeeland. En daarom hebben wij een noodoproep gedaan aan de Eerste Kamer om vlakka echt per direct te verbieden. Ja, we horen al een tijdje het een en ander over vlakka, maar wat is het nou precies? Nou, vlakka is een beetje een verzamelterm voor meerdere stoffen. Je kan het een beetje vergelijken met speed of met cocaïne bijvoorbeeld. Het stimuleert het lichaam. Je wordt er euforisch van, krijgt er meer energie van. Maar het heeft wel wat risico's ook. Je kan er snel wat verslaafd aan raken, craving krijgen om door te gebruiken en een beetje in de war van raken. Ja, nou schijnt West-Brabant ongeveer in The Walking Dead te zijn veranderd. Hoe kijk jij naar die berichtgeving? Ik heb het gezien en het is heel schrijnend natuurlijk. Het is volgens mij al een kwetsbare groep die waarbij dit middel bij is gekomen als het ware. Ze misbruikt al andere middelen. Wat merkt de gemiddelde Bergenaar van deze vlakka tsunami? Ah, de gemiddelde Bergenaar, de gemiddelde West-Brabander, want het is echt iets wat speelt in deze regio, ziet mensen als zombies op straat lopen. Die ziet mensen onder zeiltjes liggen. Die ziet mensen vragen om euro's om voor de nachtopvang in aanmerking te komen, eigenlijk voor gebruik. En dat is gewoon heel triest. Echt heel triest. Holy shit. En waarom heb je het idee dat mensen dit überhaupt gebruiken? Ik bedoel, wie wil er in een zombie veranderen? Ja, het heeft vooral te maken met, het is makkelijk verkrijgbaar. Je raakt in een goede trip. Uiteindelijk wil je meer, want het is zo verslavend dat je alleen maar meer wil. En de mensen die het gebruiken, die zitten al in de hoek waar de klappen vallen. Het wordt alleen maar erger. En uiteindelijk iemand raakt verward, toont gedrag waar mensen afschrikt en glijdt steeds verder af. Over het algemeen is het wel redelijk gelokaliseerd tot nu toe, wat we in ieder geval zien. Ik heb nog geen indicaties dat het landelijk echt een probleem aan het worden is. Dus we zien het nog niet zeg maar, in een reguliere festivaldoelgroep of jonge mensen die beginnen te experimenteren. En nou las ik dat zelfs in de opvang er geen plek meer is voor vlakke gebruikers, omdat ze onmeunig stinken. Hoe zit dat? Nou, het heeft ermee te maken dat vlakke gebruik zorgt voor heel veel uitstoot van gassen eigenlijk. En de medewerkers van de opvang werden daardoor ziek, raakten bedwelmd, werden misselijk en het werd ook een gevaar vanwege de agressie voor de andere gasten van de opvang. Wanneer denk je dat we van dat vlakke af zijn of moeten we bang zijn voor een opmars richting het noorden? Nou, kijk, ik denk dat vlakka, de term vlakka, die zinkt al rond sinds 2016 of zo, geloof ik. Maar dat is telkens weer een andere stof die dan eigenlijk bedoeld wordt. Dus helemaal van vlakka af. Ik vraag me af of we ooit helemaal van vlakka af zijn. En hoe erg is het dat je vroeger bij Brabant dacht aan koek, worstenbroodjes, het platteland en nu denkt aan drugs en nog een keer drugs? Het is doodzonde, want Brabant is zoveel meer dan drugs. We hebben ook de vastenavond, de carnaval, de Brabantse gezelligheid, het worstenbroodje. Ja, en dus doodzonde dat we nu bekend staan vanwege de drugscontainer, waar mensen in mogelijk zouden worden gemarteld, vlakka gebruikers. Dat is Brabant niet. Brabant is hartstikke gezellig.